ongelooflijk. Auto van Kjell Jessen, hij loopt daar. Hij reed de eerste sprint en zijn zoon reed de tweede. En jullie moeten eens opletten, ook weer zo'n heerlijk geluid. Zo'n waanzinnig geluid als hij zo knetterend daar wegrijdt. We gaan even kijken, hij mag. Oh, dat is zo lekker. Je moet je voorstellen, 9 liter kettingaandrijving. Heel bijzonder. Jan Bruin, een uitgesproken verzamelaar van dit soort aparte auto's. Ja, als dat laatste niet gebeurd was, had hij zeker de sprint gewonnen. Maar kijk, hoe. Ik zei vanmorgen al, eigenlijk mag hij niet meedoen. 1950 is het bouwjaar. En dit is duidelijk een race voor pre-wars, voor auto's van voor de oorlog. Maar dit is wel zo absoluut bijzonder. Ik denk dat er misschien nog maar één is. En die is in het bezit van de familie Jans. Helemaal geprepareerd. Ja. Nou, die maakt ook een goede kant. Steentje met nieuwe trommelvliezen. Let op, daar gaat-ie. Ja, dat is het, hè. Gewoon een V-motor. 750 pk. En kijk eens naar die mannen die erin zitten. Zo waanzinnig. Wat een plaatje. Foto's maken, mensen. Foto's maken. Dit is zo mooi. Uit het museum Sinsheim. Ah, ah. En moet eens opletten als hij zo langskomt. Alsof er een waanzinnige vrachtwagen langskomt. Met een ongelofelijk geluid. Kijk eens naar die uitlaten. Waar het eruit spat, waar het eruit vonkt. Waanzinnig. We kijken even. De groene vlag. De baan is vrij. En daar gaat hij. Geniet en huiver. Kijk, daarom hebben ze de oorlog verloren. Ja, die motoren hielden een plaatje waard. Zo met het paleis op de achtergrond. En die kerels helemaal met brillen en helmen en leren kappen. Het museum Sinsheim. Daar staat normaal gesproken die auto. En speciaal voor dit feest is die auto eruit gehaald. En rijdt hiermee in de sprint. De groene vlag. Mensen, geniet. Huiver en geniet. Ja, zie je wel. Ja. Ja, terecht.